Er is de laatste tijd steeds meer waardering voor mensen met een vitaal beroep. Mensen in de zorg, docenten, etc. Er zijn ook mensen die zich zorgen maken om van hun eigen geld aan anderen te geven, om van hun eigen tijd aan anderen te geven. Men heeft soms het gevoel van, als ik nou van waar ik voor heb gewerkt weggeef aan een ander, daar verlies ik van. Komt de parasha van deze week ons het volgende leren. Het gaat over het aansteken van de zevenarmige gouden menorah in de Beit HaMikdash. En het licht komt ons een speciale les geven. Wat is licht? Met één lichtje kun je wel duizenden andere kaarsen aansteken. Het wordt er niet minder op als die ene licht vele andere kaarsen aansteekt. Wij worden vergeleken, ons lichaam wordt vergeleken met de kandelaar, met de menorah. En die kaarsjes worden vergeleken met onze ziel, onze neshama. En hoe meer wij aansteken, hoe meer licht wij om ons heen creëren. En van ons wordt er juist niets minder, maar er wordt juist meer wordt er om ons heen. Meer licht komt er om ons heen. En dat is de les die de Torah aan ons wil leren deze week. Laten wij ook die lichtje zijn en in een ander, het positieve in een ander zien, het goede zien in een ander. Geven aan een ander, van onze tijd geven. Geef een glimlach aan een ander. Wees er voor een ander. Dat maakt deze donkere tijd juist veel lichter. Good Shabbos.